buckle up rumana você sabe nota algo que bayegi passa ding. Maak je riemen vast, broeders en zusters, want dit is niet iets wat je dagelijks meemaakt. Genicinta e escucha bom. Zit lui en luister goed. Pastor Mirumang akiting hopi candela que tas timbe. Want deze broeder heeft heel veel vuur die hij uitspuugt. Dus hoor me dat doen nee en Mike pas no bewaarde mas. Dus op dit moment geef ik hem de mic, want hij kan niet meer wachten. Amen. Amen. As young men and young women who are consecrated and devoted to God. The youth, if right, could sway a mighty influence. Start it from the beginning. Preachers, pastors, or laymen advanced in years cannot have one half. If you can turn that up just a little bit more. Satan is a vigilant foe. He is intent upon his purpose of leading the youth to a course of action entirely contrary to that which God would have them on. This is why he well knows that there is no other class that can do as much good as young men and young women who are consecrated and devoted to God. The youth, if right, could sway a mighty influence. Preachers, pastors, or laymen advanced in years cannot have one half the influence upon the young that the youth devoted to God can have upon their associates. They ought to feel that responsibility that rests upon them to do all they can do to save their fellow friends and family and mortals, even at a sacrifice of their pleasure and natural desires and their time and even their means, if required, should be consecrated to God. Elder, if you could go right to the beginning. Als je helemaal naar het begin kan gaan. And there's a young man sitting on the stairs. En er is een jonge man die op het podium staat, op het trap zit. Pause it right there. Pauzeren daar. You see this young man, church? Zien jullie deze jonge man, gemeente? This young man Dus deze jonge man is no longer with us. Hij is niet meer in ons midden. You can play the next video now. Je kan nu de volgende video afspelen. Had some atrocious crimes, knife crime. The firstborn son of Kennington Community Fellowship elder, Jermaine Wong, was tragically taken from us far too soon. Brother Keelan Morris Wong, just 22 years of age, was tragically killed in Cold Harbour Lane, Brixton on Tuesday, October 3rd, around 4:45 p.m. and despite the best efforts of medics, died at the scene. A vigil was held on the 6th of October in Windrush Square, Brixton, by the family of the deceased, members of Kennington Community Fellowship, police and the local community. So I'm Superintendent Gabriel Cameron. I'm based at Brixton Police Station and I'm the neighbourhood lead for Lambeth. We've had some atrocious crimes, knife crimes, over the past month. We've had 2 local people, young people, killed in the prime of their life. And I'm here to show solidarity with my community, to show that enough is enough. We all need to unite and put an end to this senseless violence. Tonight my heart, my mind, my feelings is with Jermaine. It's with the family. It's with the family. My heart is crying out. If the community pull together, we can see a change. And I like how my king said it. I love how Andrew put it. Don't try and shut us up today. Don't try to put no licensing agreement on us. We've got to a stage where enough is enough. And if you're real out here, I'm asking you, make some noise, say something. I'm here with my sons from the Eden School. They wanted to come with their friends. One's in year 8, one's in year 11, and 2 are in year 11. I'm here to a heartfelt, warm, I'm heartbroken actually for Jermaine and his family.
I've known Jermaine for a number of years. I've watched his films. He's amazing talent, and I've recognized his son. And I'm standing against this violence, this killing of our boys and young girls. I want it to stop. I don't know what the solutions are, but I'm standing against it. I was in my kitchen and I just felt like the Holy Spirit was telling me to go. I want to be the sermon. My name is Warren Gillen. I'm a minister, a pastor, a youth leader, youth director across the south of England for the Seventh-day Adventist. This is no game for us. Dit is geen spel voor ons. It's no game for us. Het is geen spel voor ons. It's no game for me. Het is geen spel voor mij. I can't stress this enough. Ik kan dit niet genoeg benadrukken. I do not do this for a show. Ik doe dit niet voor de show. I don't do this to be seen, to be known. Ik doe dit dus niet om gezien te worden of om bekend te zijn. It's not for fame. Het is dus niet voor bekendheid. I've left that outside. Ik heb dat dus buiten gelaten. From the age of 16, 17, no, from the age of 15. Dus vanaf de leeftijd van 15. Being able to make more money than my own parents. Dus ik was toen in staat om meer geld te verdienen dan mijn ouders. Wasn't even 2010 yet. En dat was er nog niet eens 2010 toen. If I stayed on that trajectory, that road. Maar als ik dus op die weg was gebleven. There's many people that say things like this. Er zijn heel veel mensen die dingen zeggen zoals dit. I would have been here or I could have been there. Ik had dit kunnen bereiken of dat kunnen doen. On the streets of London, Amsterdam, Rotterdam, New York, all of these big cities around the world. Dus op de straat in New York, Londen, Amsterdam, Rotterdam. It's called mathematics. En dat noem je dus wiskunde. If you live this life, als je deze leven leeft, you will die or go to prison. Zal je dus sterven of naar de gevangenis gaan. Those are the facts. Dat zijn dus de feiten. Not a lot of us make it out. Dus heel velen van ons redden het niet. Why am I showing you these videos? Waarom laat ik deze video's zien? The first video was a video. Dus de eerste video. The young man on the stairs. Dus waren de jongere persoon op de trap. Was evangelizing. Dus was een evangelist. A few years later. Een aantal jaren later. He is coming home. Was hij dus onderweg naar huis. He gets to his grandma's house. En hij was onderweg naar zijn oma. The area he lives in. Dus de buurt waar hij dus woont. Is the worst area for gangs in the whole of London. Is de slechtste ghetto-buurt eigenlijk van Londen. So in London there is a stabbing at least twice a week. Period. Dus in Londen wordt er zeker tot 2 keer per week iemand neergestoken. It's a state of emergency now. Dus nu is het dus een noodsituatie. So the young man says to his grandma. Dus deze jongeman zegt tegen zijn oma. Grandma, I'll be back. Oma, ik kom zo terug. The grandma realized his demeanor, his voice had changed. En oma begrijpt, hij is nu ouder, zijn stem is veranderd. So the grandma says, Keelan, don't go. En dan zegt Keelan, ga niet weg. It's no coincidence. Het is dus geen toeval. I don't believe in coincidence all the time. Ik geloof dus eigenlijk niet in toeval. I was on my way on that day. Dus ik was dus op die dag onderweg. Driving to another city in England. Ik was dus onderweg naar de andere stad in Engeland. For a knife crime event. Voor een evenement in de avond over criminaliteit. Now back to the main story. En nu ga ik weer terug naar het verhaal. He leaves the house. Dus hij vertrekt van de woning. Angry. Hij was boos. Gets to the high road. Hij gaat de snelweg op. It's 4 p.m. Het is 4 uur in de middag, gewoon klaarlichte dag. Everyone's outside. Dus iedereen was buiten. Moms, dus children, moeders, kinderen, shoppers, dus mensen, the community. Kinderwagens, dus de gemeenschap was He buiten. goes into a pizza shop. Dus dan ga je dus in een pizzawinkel. He orders his favorite pizza. Hij bestelde zijn favoriete pizza. He comes outside with a pizza. Hij komt naar buiten met zijn pizza. He sees a friend driving past. Hij ziet dus een vriend voorbij rijden. Yo! Hij zegt yo. He comes to say hello. En hij kwam hem even groeten. We've been there. Je weet toch, dat ken je wel. Talking in the car window. En hij was eventjes bij de raam van de auto aan het praten. I kid you not, church.
En ik maak geen grap, gemeente. A minute later, Een minuut later that boy is lying on the ground ligt deze jongen dus op de grond in his cold blood. in zijn koude bloed. Just like that. Dus zo op die manier. The blade that the boys used, Dus de mes die de personen gebruiken, I kid you not, church, en ik maak geen grap, kerk, it was around this big. het was ongeveer zo groot. En ik maak dus geen grap. Now hear my point. En luister nu wat ik wil zeggen. In Jamaica, Dus in Jamaica there's a saying heb je dus een that gezegde. goes like this. En het gaat als volgt. He who feels it Degene die het voelt, knows it. die weet het. He who feels it Degene die het voelt, knows it. die weet het. So watch this. Dus let op. If you're not around calamities in the world, Dus als jij niet bij calamiteit in de wereld bent, you don't empathize with the plight of people, kan je dus niet inleven in de situatie van de ander. the strugglers, Dus de problemen. the broken homes. Dus de gebroken gezinnen. So church, let's put us aside now. Dus laten we onszelf even aan de kant zetten. Let's look at those outside of the faith. Laten we even kijken naar de personen die daar buiten zijn zonder geloof. If we are not around them, Als wij dus niet bij hun zijn, you're never gonna have the passion dan zal je dus nooit die passie hebben to be there for them. om daar voor hen te zijn. It's impossible. Het is onmogelijk. It doesn't make sense. Het slaat nergens op. You cannot not be around me, Je kan dus niet bij mij in de buurt zijn, but want to help me. maar je wil me wel helpen. Your help Jouw hulp comes from komt van empathy, de empathie. not sympathy. Dat is geen sympathie, But compassion, maar compassie, the biblical term, dus de Bijbelse manier, goes further than empathy. dat gaat veel verder dan empathie. Compassion says this. Dus compassie zegt het volgende. I see your pain. Ik zie jouw pijn I don't necessarily understand it en ik begrijp het misschien niet helemaal, because I'm not there, want ik ben daar niet, but I see you struggling. maar ik zie dat je moeite hebt. I am going to come where you are En ik kom waar jij bent and help you out. en ik ga je dus daarmee helpen. That's compassion. En dat is compassie. Seeking to find solutions Dus terwijl je dus zoekt naar for van oplossingen those voor degene who are struggling. die aan het strijden zijn, compassion. I started work on Monday. En ik begin te werken op maandag. I stopped working on Thursday. En ik stopte met werken en ik werk tot donderdag. One of my young people Dus een van de jongeren who only engages with me, die alleen maar met mij wil praten no one else, no other authority can get him to speak. en geen enkele andere autoriteit kan ervoor zorgen dat hij gaat He praten. is 14 years old. En hij is 14 jaar oud. He has just got 9 months in a correctional center Hij in is London. dus al 9 maanden zat hij dus in een inrichting. So I can tell you, En dus ik kan je it vertellen, is sad. het is echt triest. He's only going downhill from there. En hij zal dus eigenlijk alleen maar bergafwaarts gaan. Trying to be the hero Dus om te proberen om de held te zijn, at that point de held te zijn op dat moment, is disrespectful. is gewoon eigenlijk disrespect. Trying to now save the day. En om dan eigenlijk de held van de dag te zijn. It's a little bit rude. En dat is een beetje onbeleefd. Where were you Waar was jij when he was coming home late from school? toen hij dus laat thuis kwam van school? Where were you Waar was jij when he had extra money that you didn't give him? dat hij dus extra geld had die hij niet van jou hebt Where gekregen? were you when he was wearing new trainers? Waar was jij wanneer hij dus nieuwe schoenen Are aandroeg? you guys following me? Volgen jullie mij? That's when he needed us. En dat was het moment dat hij ons nodig had. Where were we Waar waren wij? when mommy and daddy were fighting? Wanneer mama en papa aan het vechten waren. But he was still coming to church. Maar nog steeds kwam hij naar So de kerk. come on, Dus it can't be that deep. het kan dus niet zo... It can't be that serious. het kan dus niet zo serieus zijn. Hij kwam We're naar de still in kerk. church, Hij is in de kerk. but mommy and daddy are fighting. Maar mama en papa zijn aan het vechten. What that does to young people, En wat dat met jongere kinderen doet, it causes them en het zorgt to ervoor go into survival mode. dat ze dus in overlevingsmodus gaan. What that means, En wat dat betekent, if I constantly hear bickering,
En als ik constant gescheld hoor, the body cannot take it forever. dan kan het lichaam het niet altijd So aan. what the child begins to do, En wat begint het kind dan te doen? the body does this naturally. En het lichaam doet dit natuurlijk. The body seeks to protect itself. En het lichaam wil zichzelf beschermen. So what the child will do, En wat zal het kind doen? the child may take up the toy, Dus het kind raapt misschien het speelgoed op. he'll play with the toy, En hij speelt met het speelgoed. they'll start talking to themselves En dan gaat hij tegen zichzelf praten. because they're trying to block out the noise. Want ze willen dus die herrie dus van ontsnappen. So we're teaching children already En wij leren kinderen nu al how hoe to find ways zij dus manieren to vinden block out pain. om pijn buiten te sluiten. You're not hearing me? Jullie horen mij niet, amen. Guys, Dus mensen, this is everything dit is dus alles. to do with the home. Om je dus met het gezin te doen. Everything. Alles. Say it with me. Zeg het met mij. Secure Dus veilig. attachment. Dus een zekerheid, voor hechtingszekerheid. Secure Dus zekerheid, attachment. hechting. The devil is a liar. De duivel is een leugenaar. He seeks to break the attachment. Hij wil die hechting kapot maken. It's biblical. Het is bijbels. Godhead, Dus God hier, Lucifer, Lucifer, involve me. hij heeft mij... Involve me. Get me involved. Hij zorgt ervoor dat ik meedoe. Father, Dus de Vader, Spirit, Geest, Jesus, Jezus Lucifer, en Lucifer. put me in there. Zorg dat ik ook daar ben. Break that link. Verbreek die link. Why must it be that? Waarom moet het dat zijn? Lucifer only seeks to break connection. Dus Lucifer wil alleen maar verbintenissen kapot maken. So what did Lucifer do? Dus wat heeft de discipel gedaan? Sowed discord. So he caused the angels to question. Hij veroorzaakte dus dat de engelen twijfel kregen. Yes. Ja. That doesn't make sense. Nee, dat is niet logisch. No, it does make sense. Nee, het is logisch. But Lucifer sowed something in your minds Maar Lucifer heeft iets in je gedachten geplaatst that didn't need to be there. dat daar niet hoorde te zijn. But now it's there. Maar nu is het daar You question. en dan ga je die vraag stellen. Twijfel komt. Maybe Jesus shouldn't be the leader. Misschien zou Jezus niet de leider moeten zijn. So Lucifer wants everybody to think like him. Dus Lucifer wil dat iedereen denkt zoals hem. And then there was, this breaks my heart, En Vilinda. hierdoor breekt mijn hart, Vilinda. Can I give you hope? Kan ik jullie hoop geven? Can I give you hope today? Kan ik jullie hoop geven Can I vandaag? tell you why Zal ik je ook vertellen waarom? you should listen to Jesus? Waarom je moet luisteren naar Jezus? If your home is broken right now, Als jouw gezin gebroken Can I is op give dit you hope? moment, kan ik je dan hoop geven? God's home Dus Gods huis was broken was gebroken before any home. voor alle andere woningen, voor alle gezinnen. Oh man. Amen. The first broken home Dus de eerste gebroken was gezin heaven. was in de hemel. Oh, maybe I said something wrong. Misschien heb ik iets verkeerds gezegd. You thought not biblical? Is het niet bijbels? You didn't see it? Hebben jullie het niet gezien? It wasn't just the first broken home. Het was dus niet alleen de eerste gebroken gezin, There was actual war in heaven. maar er was dus oorlog in de hemel. Watch this. War, Dus kijk hier, oorlog, heaven. hemel. War, Oorlog, heaven. heaven, What am I hemel. saying? Dus luister goed. The Redeemer, Dus degene, de the redder, Savior, onze redder, found an answer hij heeft dus een antwoord gekregen. even from the broken home. Dus zelfs uit de gebroken gezinnen. Despite the mess in heaven. Dus ondanks de chaos in de Despite hemel. the breakdown. Dus ondanks dat het misging. As soon as there was sin, En zodra er zonde was, there was a Savior. was er een redder. Amen. Why do you think, Waarom denken jullie? even though my home may be a mess, Dus ook al is mijn gezin een puinhoop, I never give up? maar ik zal nooit opgeven. Because Jesus, the fixer, Omdat Jezus, de hersteller, is acquainted hij is ermee bekend. with his subjects Hij is bekend met zijn not mensen following him. die hem niet volgen. My
My Redeemer Dus mijn redder understands begrijpt, broken homes. mijn redder begrijpt gebroken gezinnen. Your home Dus jouw gezin, may be about broken. dus is misschien gebroken of bijna, It's not fully broken yet. maar het is nog niet volledig gebroken. There's hope. Er is hoop. Amen. Amen. I'll say amen. Amen. I'll say amen. Don't worry. Ik zal amen zeggen, maak je geen zorgen. Don't worry. I'll say amen. I'll Ik say zal amen. amen zeggen. Amen. Amen. No, it's too late. It's too Het is late. nu te laat, het is te laat. You can't say it now. Je kan het niet meer zeggen. Guys, I mean this. Ik meen dit, broeders en zusters. Do this with me. Doe dit met mij. Breathe in. Not now. Not now. Niet nu, niet nu. So when I say go, Dus wanneer ik zeg ga, breathe in geloof in, for 3 seconds. voor 3 seconden. And then breathe out for En 3 dan seconds. haal je Not weer now, voor not 3 now. seconden je adem After uit. 3. Dus na 3. 1, 1, 2, 2, 3. Watch this. Let op nu. How did that feel? Hoe voelde dat? Who said good? Wie zei goed? Felt good, right? Het voelde goed, toch? Felt good? Het voelde goed. I work with young people. Ik werk dus met jongeren. I'm being serious. En ik ben serieus. The alarm goes off. Dus de alarm gaat af. There's a fight in the school. Er is een gevecht op school. Knives come out. I'm being Er komen serious. mensen tevoorschijn. I worked in a school Dus just ik werkte op een school. 2 weeks ago. Dus ongeveer 2 weken geleden. 3 boys Er waren 3 have been jongeren. permanently excluded Die zijn dus volledig van for school taking out afgehaald. a knife Omdat ze dus een mes and tevoorschijn trying to haalden. stab someone in a school. En ze probeerden dus iemand in de school te steken. So we see the incident, En we zien dus dit incident. the behavior. Het gedrag. But behavior is communication. Maar het gedrag is dus communicatie. My job, Dus mijn I'll taak, say it again, en ik zal het nogmaals is to zeggen. find out not what the behavior, Dus ik moet dus niet het gedrag ontdekken, but why the behavior. maar waarom het What? gedrag. Once again, Nogmaals, it is biblical. het is dus bijbels. Sin, Zonde, in our minds, how we zonde, see it, dus zolang wij het zien, is actions. is dus acties. You do this, Jij doet dit, you do that, jij doet dat, I did this, ik heb dit gedaan, I did that. ik heb dat gedaan. That is low level thinking. Dat is dus op een lage manier denken. Whether you like it or not, Dus of je het nou leuk vindt of niet, that is surface level thinking. dus dat is echt oppervlakkig denken. See, it went quiet. Kijk, iedereen is stil. That's right. Ja, toch? Because I'm stretching the mind. Want ik laat jullie verstand denken. So you really think, Dus je denkt nou eigenlijk, because you did something, dus omdat je dus iets Like- hebt gedaan, you touched the tree, dus je hebt de boom aangeraakt, the fruit, de vrucht aangeraakt. Genesis, In Genesis, right? toch? Eve sinned Eva heeft because she, gezondigd. Want waarom? because she Waarom? talked to Waarom? me. Praat met mij. What did she do? Wat heeft ze She gedaan? touched, Ze heeft het and aangeraakt. then she, En daarna? what a sinner. Wat een zondaar. Amen. Amen. See, they're scared to say amen now. Ze zijn allemaal bang nu om amen te zeggen. Because they may know what's coming. Ze weten nu wat er gaat komen. Mm. Romans 7. In Romeinen 7. Don't go there. We haven't got time. We gaan er niet, want we hebben daar geen tijd voor. Guess what Paul said? Maar luister goed naar wat Paulus zei. This is a great man. Dit is een grote man. This isn't no pushover Dus dit is spiritually. niet zomaar iemand die geestelijk This is daar a is. strong Dit Christian. is een sterke christen. He's been whipped, Hij is dus For geslagen. Jesus. Voor Jezus. beaten many Hij is times. meerdere He malen preached the geslagen. gospel Hij heeft het evangelie under risk gevonden. of death. Dus terwijl hij gewoon zijn dood riskeerde. This man said, En deze man zei, oh man, amen, the things I want to do, de dingen die ik wil doen, I can't even bring myself to do them. ik kan mezelf niet eens toe brengen om ze te doen. And then the things that I don't want to do, En de dingen die ik dus niet wil I doen, find myself doing en them. juist die dingen ga ik doen. I am not bypassing sin. En ik ga zonde niet goed praten. I'm just helping you to understand it. Maar ik probeer dat jullie het beter begrijpen. When you look at it Wanneer je naar kijkt, as action, als een actie, you will never manage or handle or face true pain. dan zal je dus nooit eigenlijk echte pijn confronteren. You might not grasp it, Dus misschien zal je het niet begrijpen, but I'm just showing you maar ik laat het je nu zien
If I had 5 hours, Als ik dus 5 uur had, I'm being serious, en ik ben nu I'll serieus, actually take you through Dan- every story in the Bible dan zal ik je langs elke Bijbelse verhaal and brengen show you en jou laten zien that the action dus dat de handeling was inevitable onvermijdelijk was because of something door iets that lies beneath. dat hieronder in ons zit. Amen. Oh, man. Amen. Church gets mad at action. Dus de kerk wordt boos op iemands actie. Oh. Okay, let's do a Oké. test. Laten we even een test doen. They're telling me not to move. I'm Ze not going to zeggen dat move. ik niet mag bewegen. I'm gonna be Is niet strong. goed. I'm Ik gonna zal be sterk strong. blijven. Ik zal sterk Do you know why I'm blijven. going to be strong? Weet je hoe sterk ik zal I blijven? don't have to move. Ik hoef niet te bewegen. Amen. Amen. I am able to stay put. Ik ben in staat om hier te blijven staan. On the left, Dus hier aan de no, zijkant. let's not do that. Nee, Belinda, laten we dat niet doen, you Belinda. are sister righteous. Jij bent zuster rechtvaardigheid. You have never sinned. Je hebt nog nooit gezondigd. You hear that? Horen jullie dat? Young people, watch Jonge me, mensen. listen. Luister nu alsjeblieft. She's never sinned. Ze heeft nog nooit gezondigd. In thought or action. Niet in gedachten en niet in From handeling. her conception, Dus van haar she misleiding only had a smile on her face. had ze alleen maar een glimlach op haar Through gezicht. every storm, Dus door elke storm she is sinless. heeft ze niet gezondigd. Amen. Amen. She hasn't even thought about doing anything wrong. Ze heeft niet eens aan gedacht om iets verkeerds She's te doen. spotless. Ze is gewoon vlekkeloos. Me, on the other hand, En ik aan de andere kant, I'm a devil. ik ben de duivel. I do things bad every day. Ik doe elke dag slechte dingen. She goes church, Zij gaat naar de I go kerk church. en ik ga naar de kerk. Watch this. Let nu op. Who Wie? is heaven bound? Wie is nu hemels gebonden? Why is it so hard? Waarom is het zo moeilijk? Why is that so hard to answer? Waarom is het zo moeilijk om antwoord te geven? Who is heaven bound? Wie is degene die hemels gebonden is? Am I heaven bound? Ben ik hemels gebonden? Who says Violinda's heaven bound? En wie zegt dat Violinde hemels gebonden is? Oh, Oeh, you don't sound sure. jullie zijn niet zeker van jezelf. Guys, she hasn't done anything. Ze heeft niks verkeerds gedaan. She hasn't done anything. Ze heeft niks gedaan. So who's heaven bound? Dus wie is er dan hemels gebonden? Wauw. Can I preach now? Kan ik nu gaan preken? We're both going hell. We gaan allebei naar de hel. Oh man. See, I'm trying not to move. Ik probeer dus niet te bewegen. We are both hell bound. We zijn dus allemaal gebonden aan de hel. Performance Dus hoe je jezelf voor does doet not komen, take you to heaven. zorgt er niet voor dat je naar de hemel komt. No matter what you perform, Het maakt niet uit wat je doet. you dishonor. Je bent gewoon, I'm saying again. je oneert. You will dishonor God's sacrifice Je zal dus het offer van God oneren. by thinking Door te denken your actions dat je handelingen are the reason de reden zijn why you're in heaven. waarom jij in de hemel bent. Ephesians 2 verse 9. Efesiërs 2 vers For 9. by grace Door genade are ye saved. ben jij gered. I love God. Ik hou van Can I God. tell you why? Zal ik je vertellen waarom? Because God did this. Want God heeft dit gedaan. Not of works. Dus niet door werken. Do you know why? Weet je waarom? Because if it was works, Want als het door je werken is, you would judge people zal jij mensen that oordelen are not on your level. dus die niet op jouw level zijn, Oh, op jouw what a niveau. shame. Oh, wat Oh, zonde. what a shame. Oh, wat zonde. We do it anyway. We doen het toch. God's told us Dus God heeft ons gezegd, your righteousness jouw is gerechtigheid as filthy rags. is als een vuile doek. Your good works, Jouw goede werken, if you're really Christian, als je echt een christen bent, they're not your good works. dat zijn dus niet je goede It's werken. Christ in you. Maar het is Christus in Humble jou. yourself. Verneder jezelf. We preached in many cities. We spreken in We verschillende baptize. steden. We dopen We mensen. give to the poor. We geven aan de God, look at armen. me. Oh Heer, kijk naar mij. I don't sleep around. Ik slaap niet met I andere don't mensen. smoke. Ik rook niet. I don't drink. Ik drink niet. Look at me. Kijk naar mij. So, watch this. Let op nu. Doing good Dus terwijl je goed doet, by not doing wrong door niet het foute does te not doen, make you good. dat zorgt er niet voor dat je goed bent. Amen. Aha, I see. Ik zie nu een beetje begrip bij de mensen. Thank you, Jesus. Dank u, Jezus. I am glad. Ik ben blij.
I'm going to say it again. En ik zal het nogmaals zeggen. Doing good Het goed doen. doing good by not doing wrong. Dus het goede doen door geen Don't slechte make you dingen good. te doen, zorgt er You're niet not voor good. dat You're jij een not goed good. persoon bent. Je bent niet goed. You want biblical proof? Wil je bijbelse bewijs? Good master. Dus de goede meester. What must I do to be saved? Wat moet ik doen om gered te zijn? What did Jesus say? Wat zei Jezus? Come on, biblical scholars. Kom op mensen. What did Jesus respond? Wat was Jezus zijn antwoord? No one is good. Niemand is goed. But who? Maar wie? Do you know why En Jesus weet je said waarom? that? Weet je waarom Jezus dat zei? Who can tell me why they think Jesus said that? Wie kan me vertellen waarom Jezus dat zei? Anybody? Iemand. Why do you think Jesus said? Waarom zei Jezus dat? Whoa. No one's good. Oh, niemand is goed. Why did Jesus say it? Waarom heeft Jezus het gezegd? Any takers? Heeft er iemand iets? Okay. Oké. This is why. Dit is de reden waarom. The good teacher, Dus de goede leraar, the young ruler, dus de jonge heerser, he was putting Jesus dus hij was bij Jezus on the geplaatst. same level Hij was bij Jezus op hetzelfde niveau as geplaatst the local rabbis. als de andere lokale rabbies. This is why, so good teacher Dus een goede leraar was not unique. was dus niet uniek. That is what pastor would have been a good teacher. Dus de pastoor zal een goede Rabbi. leraar zijn geweest. Een rabbi, een Right? rabbi. Pastors would have been rabbis. Dus de pastoor zal een rabbi zijn. So Jesus was just one of the rabbis. Dus dan was Jezus gewoon maar That's één why van die Jesus rabbies. said, En daarom zei Jezus, whoa, wow, if you're going to put me als je mij in the bracket as the rabbis, Als je mij op de plaats wil stellen, net zoals die rabbi, no one's good dan is niemand goed. but our Father in heaven. Maar onze Vader in de hemel. Now let's go back to the child. En laten we nu teruggaan naar het kind. When children Wanneer kinderen, are not securely attached, als zij dus niet goed gehecht zijn, there are parts of their brain, dan zijn er delen van hun hersens, watch this, en let op, that will stay open, die open zullen blijven, hungry dus hongerig and thirsty en dorstig, for the love voor de liefde they don't get die ze niet at ontvangen, home. die ze thuis dus niet ontvangen. God made us that way. Dus God heeft ons zo gemaakt. That's why the Bible says, En daarom zegt de train Bijbel, up a child dus voed je kind op in the way. in de weg. That's why the Bible says, En daarom zegt de Bijbel, love with deeds, dus hou met daden, not words. maar niet met je woorden. So children, scientifically speaking, Dus kinderen wetenschappelijk do your gezien, facts, do your research. dus zorg dat je onderzoek doet, From 1 to 7, dus van 1 tot 7, the child's brain dus de hersens van een is kind, operating dus die opereren, in sponge mode. dus die zijn op dat moment nog op een soort spons, ze zijn kneedbaar. That's that's the layman language. En dat the is dus common language. dat is de lekentaal. The scientific term Maar de wetenschappelijke is the brain betekenis is dus is de hersens operating in theta. in veter. Yes, that's the word in every language. Oké, Right? de hersens So- werkt dus op een bepaalde manier in veter. The theta brain Dus de veter hersens for adults voor volwassenen is when we're sleeping. is wanneer wij dus aan het slapen zijn. We're not dead. We zijn dus niet dood. Our subconscious, Dus dat is ons onderbewustzijn. right, Toch? is active. Dat is dus actief. And you can actually take in things En je kan dus dingen innemen while you're sleeping, terwijl je aan het slapen but bent, your subconscious don't sleep. maar je onderbewustzijn slaapt niet. I will be sleeping but not sleeping, Maar ik kan dus aan het slapen zijn terwijl ik and niet the slaap. TV's playing. En de tv staat aan. I'm telling you no lies. En ik zeg het is geen leugen. My dream Dus mijn droom was the program. dus was over die programma. So I woke up. Dus ik stond op, ik werd I was wakker. like, what am I dreaming? En ik dacht, waar droom ik It over? was the TV program. Maar het was het tv-programma. Because the unconscious mind Want de onderbewuste is verstand, recording. en die is aan het opnemen. Your unconscious mind Dus je onderbewustzijn is the world's greatest playback recording device. is de werelds grootste recorder. That's right. The child's brain Dus de hersens van een kind, is like a brand new iPhone. dus dat is als een hele nieuwe iPhone. You cannot go to Google Maps unless Je kan dus niet naar Google Maps download it. Dus eerst moet je het dus downloaden. So train up a child. Dus om een kind op te voeden, That's science. And we dat is didn't dus even know it. wetenschappelijk. Ik zeg het Which even. God shows us again Dus wat God ons weer laat zien, that science does not come before God. dus dat wetenschap niet voor God komt.
Because the concept Want het concept is, of train up a child dus van het concept van het opvoeden van een kind, comes from I will do it, komt van ik wil het doen you follow me. en jij volgt mij. The word disciple Dus het woord discipel, is a stem root word. dus dat is een stamwoord. Another word comes from the word disciple. Er komt nog een woord van het woord discipel. What word do you think stems from disciple? Welke woord stamt af van het woord Say it discipel? with me. Zeg het met mij. Think. Denk na. What word sounds like disciple and we are supposed to do it with our kids? Welke woord klinkt als discipel en wij moeten het ook doen met onze kinderen? Say it louder. Discipline. Discipline. Discipline is not punishment. Dus discipline is geen straf. Amen. Amen. Should have been an amen there. Er had een amen moeten zijn daar. Wow. Discipline is not punishment. Dus discipline is geen straf. Do you know what discipline is? Weet je wat discipline is? Can I be honest? Kan ik eerlijk zijn? In Jamaica, In Jamaica discipline is punishment. is discipline is daar wel een straf. You guys hearing me? Horen jullie mij? That's punishment. Dus dat is gewoon Okay. straf. Discipline, Maar discipline, parents, dus ouders, how can we train up children in the way hoe kunnen wij dus kinderen opvoeden in de weg if we are not in the way? als wij zelf niet op de weg zijn? Amen. So we argue, Dus wij maken we ruzie. fight. We vechten. Don't apologize. We maken geen, we No one zeggen geen says sorry. sorry. We maken het niet goed. We don't really forgive a lot. We vergeven niet zo vaak. There's loud noises in the house, Alleen maar harde geluiden in de a lot of woningen. tension. Dus heel veel spanning. That's the discipline the child will see. En dat is dus de discipline die het kind ziet. And the child will become that. En het kind zal dat worden. Even though we go church, Ook al ga je naar de kerk. the child is grown Dus het kind groeit op. at home. Groeit thuis op. This is why I came to church every week. En dit is de reden waarom ik elke week naar de kerk ga. But I was a gang member. Maar ik was een bendelid. Yes. Ja. In the biggest gang in my area. En in de grootste bende in mijn buurt. Suit wearing gang member. Dus ik was dus een bendelid die een pak aan Sabbath had. school knowing, reading gang member. En ik was dus een sabbatschool. Ik wist alles van een sabbatschool terwijl ik wel een bendelid was. Three angels message knowing gang member. En ik kende de 3 engelen boodschap als bendelid. Rob you gang member. Ik zou je beroven als bendelid. And then go to church. En daarna naar de kerk gaan. And sing. En zingen. And do Teens Day, Youth Day. En de jeugddagen doen. I see the old ladies in church. En ik zie de oudere dames in de kerk. Ah, look at Andrew, you're En ik growing zeg- up so well. En dan zeggen ze, kijk naar Andrew, je bent zo goed opgegroeid. Guess what I had mastered? Maar raad eens wat ik goed heb I geleerd om te saw my doen. mom and dad go to church every week. Ik zag dat mijn moeder en vader elke week naar de kerk gingen. And they blew my mind. En door hun was ik gewoon versteld. You're not hearing me. Jullie hebben me niet They gehoord. blew my mind. Ze hebben mijn verstand I omvergeblazen. sat there. En ik zat daar. I said, whoa! Ik zei, wow. Oh, Serieus? what? Serieus? That's how you act? Dat is hoe jullie kunnen I said, acteren? whoa! En ik zei, wow. I said, bro, I've got 5 brothers. Ik heb 5 broers. I was like, guys, come Ik zeg, quick, quick. broers, kom, kijk. Look at daddy with the youth in the church. Kijk naar papa daar met de jeugd in de kerk. He's smiling with them. Hij lacht tegen hun. He's talking to them. Hij praat met hun. He's asking them how they are. Hij Oh, vraagt aan wow. hun hoe het met ze gaat. Ik dacht, wauw. I said, wow. Ik dacht, wauw. So I started thinking En dus ik ging dus that nadenken my mom and dad dat mijn moeder en vader, loved other children dat ze dus meer van andere kinderen hielden. more than me. Dus dat meer van andere kinderen hielden dan van mij. But we don't see that as serious. Maar we zien dat niet als belangrijk. That's not prophecy. Dat is geen profetie. That's not the last day message. Nee, dat is niet de laatste dag boodschap. Guys, Luister, you do know, right? jullie weten toch wel, That's how the devil dat is dus hoe de duivel kills the church. de gemeente doodmaakt. He doesn't mind if you know everything. Hij vindt het niet erg als je alles weet. When your family is broken, Als je familie, je gezin gebroken is. that is a death lock. Dus dat is gewoon een doodslot. For those that know, Dus voor degene die het weten, you know. dan weet je dat. When the family is broken, Wanneer de familie gebroken is, it doesn't matter what you know. dan maakt het niet uit wat je weet. Because that pain is Van die deep pijn. rooted. Want die pijn zit diep geworteld. I'm going to tell you why. En ik zal je dus vertellen 5 waarom. boys.
5 jongens. 2 of my brothers 2 van mijn are broers, only alive die zijn er nog levend. by an actual miracle of God. Door een wonder van God. Violinda, you remember the story? Violinda, I je weet het told you verhaal about nog. my brother. Ik heb je over verteld 10 van mijn years broer ago. van 10 jaar geleden. Yes. 30 boys Dus 30 jongens. stabbed my brother. 30 hebben mijn broer gestoken. 30. 30. Yes, Ja, he's alive. hij leeft nog. Oh, Wacht even. Amen. Amen, amen. My other brother, Mijn andere broeder. right? I've got another brother. En ik heb dus nog een Right. broer. Now, he was En sleeping. hij was dus aan het slapen. And I'm seeing, for those that are saying to, En voor de it may be a personen die bit loud. zeggen om te Too zeggen om fast. langzamer te gaan. Thank you. Bedankt, zuster. I have another brother. Ik heb nog een broer. He was sleeping. Hij was aan het slapen. 2 men came in the house 2 mannen kwamen naar binnen in de in woning. his sleep Terwijl hij aan het slapen was. and started to stab him. En ze begonnen hem te steken. He's alive. En hij leeft. Amen. Now you come to me, En nu komt ze naar mij. 16 years old, 16 jaar oud. young lady on the road of my church. Dus een jonge dame op de weg van mijn kerk. My gang Mijn bende robbed her. hebben haar beroofd. What did I just say, guys? Wat heb ik net gezegd, broers I'm en on the zusters? road of my Ik was op de weg van mijn church. kerk. Okay. Toch? The Spirit told me, De geest zei tegen I mij, didn't know it was the Spirit at the time. ik wist op dat moment niet dat het de geest was. Go home. Ga naar huis. I went home. En ik ben naar huis gegaan. I got a phone call the next day. En de volgende dag werd ik gebeld. So-and-so's been arrested. Er was iemand dus gearresteerd. Another member's been arrested. Een andere lid was gearresteerd. I can't even name you the crimes. En ik kan je dus hun daden niet eens vertellen. That's how bad it is. Dus zo slecht was het. Guess whose face was on the camera? Dus bedenk goed aan wie's gezicht a op de wild camera guess. zat. Raad eens aan wie's My gezicht. face. Mijn gezicht. I get phone calls from inside the courthouse and the prison. Ik werd dus gebeld vanuit de gevangenis en vanuit de rechtbank. We're not gonna snitch on you We gaan je niet verraden. because that's how the streets are. Want zo is het op straat. How bad do you think I feel, church? Hoe slecht denken jullie dat voelt, To know gemeente? that there are people Om te weten dat er in mensen my life in mijn leven, who took the rap dus die eigenlijk de schuld op zich for hebben what genomen I was a part of, van iets waarvan ik ook een deel van was. even though God saved my life, Dus ondanks dat God mijn leven heeft they're gered, still outside. zij zijn nog steeds daarbuiten. Now do you start to begin to understand En nu begin je dus te begrijpen why I preach this way? waarom ik dus preek hoe ik preek. Why when I preach, En waar en wanneer ik preek, I'll be honest, ik ben eerlijk, it does seem het lijkt like I'm gonna fly through the roof. Het lijkt alsof ik hier door de dak heen Can I zou tell you vliegen. why? Zal ik vertellen waarom? I have come face to face with the devil far too many times. Ik ben te vaak in het gezicht te staan tegenover de duivel. Literally. Letterlijk. So I grew up. Dus ik ben dus opgegroeid. I didn't love myself. Ik hield niet van mezelf. Didn't know myself. Ik kende mezelf niet. I didn't understand myself. En ik begreep mezelf niet. I didn't believe I was loved. En ik geloofde niet dat mensen van mij hielden. My mom and dad and myself, Mijn vader en moeder en mezelf. hallelujah, we are Hallelujah. back as one. We zijn nu weer terug als één. The Amen. Lord saved our family. De Heer heeft ons gezin gered. That's why I know what I'm speaking about. En daarom weet ik waar ik het Because over I've heb. gone through the healing. Want ik ben door de genezing gegaan. My dad apologized for this Mijn vader heeft excuses aangeboden hiervoor. and told us En hij heeft ons verteld his father dat zijn vader was this way ook zo was. and his father En zijn vader was that way. ook zo was. So he Dus hij was that way was daarom zo. and I En ik was that way. ik was ook And the zo. cycle En de cirkel continues. gaat steeds door. And everyone, En iedereen, can I tell you how? zal ik vertellen hoe. We mask the pain. Hoe wij dus deze tijd hebben, deze pijn hebben bedekt. You're not going to like this. Dit zul je niet leuk vinden. I'm going to be honest. En ik zal eerlijk zijn. Fanaticism Dus fanaticisme is when you take what the Bible says is datgene wat je, wanneer je iets and uit you de stretch Bijbel it. haalt. You stretch it. En je rekt het helemaal uit. There's a preacher, Er is een spreker. he's attacking the church. Hij valt de kerk aan. He starts a YouTube channel. Hij gebruikt een YouTube kanaal. Can I be honest? Kan ik eerlijk zijn?
He starts talking about the church in Babylon. Hij begint te praten over de kerk in Babylon. Can I be honest? Kan ik eerlijk zijn? The people who leave church Dus de mensen die de kerk verlaten, to follow that om dat te volgen, is trauma that led you there. dat is trauma die hun daar heeft gebracht. You're not hearing me. Jullie horen mij niet. I can show you. Ik kan het laten zien. Because I've never been securely attached, Dus omdat ik dus nooit zeker ben gehecht, think. denk goed na. I joined the gang. Ik ging er bij een I bendelid. was with many girls. Ik was met heel veel vrouwen. I joined this group. Ik ging bij deze groep. I joined that group. En ik ging weer bij de andere groep. I go to this group. En ik ging hier bij deze. I hear something. En ik hoor iets. I like it now. En ik vind het niet leuk. I don't like it no more. En ik vind het niet meer leuk. I hear something else. En ik hoor iets anders. People have itching ears. Dus de mensen hebben gewoon kriebelende oren. Never coming Dus ze komen niet. to the acknowledgement of the truth. Ze komen niet tot, om te erkennen wat de waarheid is. It starts from when you're young. Het begint vanaf toen je jong bent. This is why you have to love your En children. daarom moet je van je kinderen houden. Give them the foundation Geef hun het fundament of who God van is. wie God is. God is love. God is liefde. God is not hate. God is geen haat. God is love. God is liefde. So when I know God is love, Dus omdat ik weet dat God liefde mommy is, loves me. mijn moeder houdt van Daddy mij, loves me. papa houdt van And mij I can see it. en ik zie het. Did I say there weren't going to be arguments? Zei ik dat er dan discussies kunnen zijn? Of course there's going to be Tuurlijk arguments. zullen er discussies zijn. Of course we're going to bicker sometimes. Tuurlijk zullen we soms gewoon een Of discussie course my hebben. wife's going to upset me and I'm going to storm off sometimes. En tuurlijk zal mijn vrouw me een keer ongerust maken en dan ga ik gewoon boos weg. What does the Bible say? Maar wat zegt de Bijbel? We love him Wij houden van hem because he first loved us. omdat hij eerst van ons hield. Oh, man. Oh, So even when my wife is wrong, dus ook al heeft mijn vrouw het mis even when I am wrong, en ook al heb ik het mis, our love zal onze liefde, is not based on happiness. onze liefde is niet gebaseerd op blijdschap, op geluk. So because the marriage ain't happy, Dus omdat er niet geen geluk is in het huwelijk, you want to leave now? wil je nu vertrekken? Because there's no happy times right now, Omdat er you nu want to geen leave? blije momenten zijn, wil je weggaan? We must understand the difference We moeten dus het verschil between begrijpen joy dus tussen vreugde and happiness. en geluk. Nehemiah breaks this down, right? Dus Nehemiah Nehemia vertelt het goed. says Nehemia the joy vertelt of het the goed. Lord Dus de vreugde van de Heer is my is mijn strength. kracht. So despite the house not being happy, Dus ondanks dat er geen blijdschap is binnen de woning, my emotions mijn and my emoties feelings en mijn are gevoelens affected. zijn dus aangetast. Steps to Christ, Steps to Christ, page 47. dus pagina She 47. says this: En daar zegt zij, your wishes jouw wensen and desires en verlangens, will be die zullen like ropes of sand. dus net zoals touwen van zand zijn. So when you're trying to change, Dus wanneer je probeert te veranderen, dan val je you're weer. trying to be holy, Probeert heilig te fell. zijn en dan val je you're weer. trying to be a better husband, Je probeert een betere echtgenoot te you zijn fell. en je valt Sister weer. White says Zuster White that's zegt, how she gets people out. That's how the devil gets people out the church. en zo zorgt de duivel ervoor dat de mensen de kerk verlaten. They try and do good. Ze proberen het goede te doen He leaves them to do good, en hij laat hun terwijl ze het goede doen, knowing terwijl hij they're weet gonna fail. dat ze toch zullen The falen. feeling of failure, she says, En het gevoel van constant is falen enough is genoeg to cause anyone om ervoor te zorgen dat to iedereen give up. weg zal gaan. Didn't have a secure attachment. Had ik een goede hechting, So hurt people, dus ik heb mensen pijn gedaan. they hurt people. Oh, ze doen mensen pijn. Mensen when I die was- niet goed gehecht zijn, doen I mensen became, pijn. I'll be honest, Ik zal eerlijk zijn. a very bad person. Ik werd dus een heel slecht gonna be persoon. honest. Ik zal eerlijk zijn. I mastered, Dus ik kon het heel goed maskeren. back to the brain. Dus terug naar het verstand. You remember the downloads? Dus we weten dus het downloaden. Fruits of the Spirit. Dus de vrucht van de geest. Those are meant to be downloads. Die moeten dus gedownload worden. Spirit in the home, Dus de geest in de woning. joy, Vreugde. peace, love. Rust. Liefde. self-control. Dus de zelfbeheersing. Train up a child Dus het opvoeden van een kind. in that way.
het opvoeden van een kind in die weg. Those will be downloads. En dat zijn dus de downloads. So a child is like an iPhone Dus het kind is net als een or iPhone a smartphone. of een smartphone. You can't just play a game. Dus je kan niet zomaar een spel You spelen. have to download it. Je moet het dus eerst downloaden. My grandfather's downloads Dus mijn opa's were downloads anger, dus waren woede, fighting, vechten, addiction, dus verslaving, abuse. mishandeling. Didn't know how to treat women. Hij wist niet hoe hij vrouwen moest My behandelen. granddad Mijn opa, was an abuser. hij was een mishandelaar. He didn't like the women he was even with. Hij hield niet eens van de vrouwen He waar hij mee left was. my dad and didn't be a father. Hij heeft mijn vader verlaten en er was geen Make vader voor sense? hem. Hoorden jullie dat? So how does my dad Dus hoe kon mijn learn how vader, to be a man? hoe kon mijn vader How? leren om een man How? te zijn? Hoe? No. I need an answer. Ik wil een antwoord. So I have here, he can't. Dus hier hoor ik, het is onmogelijk. Is there any other answers? Is er een ander antwoord? Amen. Amen. You're not wrong, Je hebt het niet mis. but we have to find an answer. Maar we moeten een antwoord There vinden. has to be an Er answer moet een antwoord zijn. because not everyone's going to have a dad, Want niet iedereen heeft een vader. but there has to be a way Maar er moet dus een weg zijn. that we can get the next generation. Zodat we dus tot de volgende generatie Of kunnen men. komen. Van mannen. And we must be able as men En we moeten dus in staat zijn to om als start mannen teaching om te stoppen met onderwijzen. these younger men De jongere mannen te how onderwijzen. to be men. Hoe zij een man moeten zijn. Should have been an amen there. Het zou eigenlijk een amen moeten zijn. Should have been an amen Het there. had dear een Linda. amen moeten zijn via Linda. The only hope Dus de enige hoop is through discipleship. is door discipelschap. It's the biblical way. Dus de Bijbelse manier. I'll prove it to you. Ik zal het bewijzen. Did the disciples Dus hebben de discipelen, grasp it dus hadden ze het door, while Jesus was there? terwijl toen pakten ze het aan Did- toen Jezus daar Did, was. did they get it Hadden ze het door toen ze met when Jezus liepen. Jesus was with them? Hadden ze het door toen ze met Jezus liepen. Did they really understand it? Hebben ze het echt begrepen? But despite where they were, Maar ondanks waar ze waren, Jesus was continuously Jezus die was er steeds aan het slapen. pouring into them. En hij bleef dus over hen heen storten. Your children aren't going to get all the time. Dus je kinderen zullen het niet altijd krijgen. We have to stay consistent Wij moeten dus consistent in blijven pouring into our children. om steeds weer te storten op onze kinderen. Let me get practical. Laat me het even in de praktijk I have a brengen. daughter. Ik heb een dochter. This is what I do with my daughter. En dit is wat ik met mijn dochter We get doe. up in the morning. We staan op in de ochtend. She'll come into my bed. Ze komt naar mijn bed. I'm not even awake yet. Ik ben nog niet eens wakker. She lays on my back. Dan gaat ze liggen op mijn bed. It's my little girl. Het is mijn kleine meisje. She runs into my room. Ze rent naar mijn She kamer. lays on my back. En ze komt op mijn rug liggen. I've prayed already. En ik heb al gebeden. I've got these Bible story audio books. En ik heb die audio bijbelsverhalen. Do you know what she says in my En ear? weet je wat ze zegt in mijn oor? She says, Daddy, Ze zegt, papa, put the Bible stories on. papa, zet de bijbelverhalen aan. Amen. You're not hearing me, church. Jullie man. horen mij niet, gemeente. I put the Bible story on. En ik zet de bijbelverhalen aan. What am I doing? Wat doe ik? Help me. Help mij. I am helping. Ik help. Thank you. Dank je wel. Because I know the principles of how the brain works. Dus omdat ik de principes ken hoe de hersens werken, Children become their environment. dus de That's kinderen just it. worden wat hun omgeving is. Children can only become Dus kinderen kunnen alleen iets their worden. environment. Ze kunnen dus alleen worden als hun omgeving. So my little girl now, Dus mijn she's kleine meisje listening. nu, ze So now luistert. after like a month, Dus na een maand my little girl, kwam mijn dochter, she loves the Bible. ze houdt van de Bijbel. But I didn't use the actual Bible. Maar ik heb niet eens de Bijbel gebruikt. You're not hearing me. Jullie horen mij niet. I didn't start trying to teach her John 3:16. Ik begon haar niet Johannes I 3:16 had te to leren. meet her where she was. Maar ik heb haar dus ontmoet daar waar zij So was. I found the excellent dramatized Bible story. Dus ik vond een gewoon gedramatiseerde And she Bijbelverhaal. loved En it. daar geniet ze van. So then I said, I can go to the next level. En toen zei ik kan de next level gaan, naar de volgende stap. Just like evangelism. Net zoals het evangeliseren. So now I said, God, En nu zei ik, Heer, we're going to start doing some Bible studies. we gaan nu een paar Bijbelstudies doen. But I'm only going to do the Bible studies on Maar ik doe dus alleen de the Bijbelstudies stories she knows. over de verhalen die zij kent. Because I want her to tell it with me. Want ik wil dat zij samen met mij vertelt. So at nighttime,
Dus in de avond, what we do is this. dan doen we dit. We go through 3 Bible texts. We gaan door 3 Bijbelteksten. And I read it in the New Living Translation. En ik lees het dus in de nieuwe Bijbelvertaling. You can get mad at me all you like. Je kan boos op mij worden of niet. My little girl don't understand V and vo and this and that. Mijn kleine girl die begrijpt dus niet de dit en de dat. If you En gij. think I'm not going to heaven because I don't read the KJV, Dus als jullie denken dat ik niet naar de hemel ga omdat ik dus niet de King James lees. when you see me there, Als je me daar ziet, don't be surprised. wees dan niet verrast. Amen. And that's what I'm trying to say. En dat probeer ik dus te zeggen. Once you start thinking like that, Dus wanneer je dus zo gaat denken, that's trauma. dat is dus trauma. For you to think Dus voor jou om te a denken Bible virgin dat een Bijbelvers can stop you from going to heaven. ervoor zorgt dat jij dus niet naar de hemel komt. Really? Echt serieus? But wait, are you guys hearing me though? Horen jullie mij wel? When you major Dus wanneer jij ervoor zorgt, in minors, so when you major dus als jij on dus, things that don't count, als jij dus eigenlijk zorgen maakt om dingen die er niet toe doen, that's a sign en dat is dus een that teken there's something else. dat daar iets There's binnen something zit. else Er there. is daar iets binnen. Think about this. Denk erover na. I come to church. Ik kom naar de kerk I am not saying it's right. en ik zeg dit niet goed. Let's just say it's wrong. Dus laten we zeggen dat het fout is. Everything I'm wearing, Al hetgene wat ik aan heb, it's not suitable for church. is niet geschikt voor de kerk. Can we at least agree on that? Kunnen we daarmee eens zijn? I walk into church Ik loop in de and I kerk come right to the front. en ik kom naar de voorin. If you can't hear the sermon Als jij de dienst niet kan horen, because of me, door mij, that's trauma. dat is trauma. Amen, amen. Guys, I am not asking you. Echt, ik vraag jullie I niet. am telling you. Maar ik vertel jullie, Watch this. let op, Christian people dus christelijke mensen, focus on dus zij focussen the food, op het eten. not the spoons and the Maar niet op de vork en de lepels en dergelijke. last week's lunch was amazing. Come on, I say amen. Dus de vorige week lunch was geweldig. Amen, I amen. wanted to ask for another bowl, Ik wilde nog een bord but I vragen, was shy. maar ik durfde niet. Het was Last week, verlegen. it was amazing, Jenny. Het was geweldig, Jenny. But I didn't care about the bowl. Maar die bord boeide mij niet. I didn't really like the spoon, Ik vond de lepel al helemaal niet fijn. but I'm not eating the spoon. Maar ik eet de lepel niet. So I don't care about the spoon Dus die lepel maakt me niet uit. because I'm here for the food. Want ik ben hier voor het eten. Christians Dus christenen, are here for God. die zijn hier voor God. So that young lady, Dus die jonge dame, even if she is wrong, dus ook al is zij het fout. our job Dit is onze taak, is focus is om te on focussen God. op God. Amen. If we make her Als wij ervoor zorgen the dat zij, main event, dus dat zij het grootste focus I'm is. telling you, En ik zeg het jou, the devil's #1 ploy, dus attack, strategy, de strategie van de grootste strategie van de duivel is to deflect, om ervoor te zorgen, steer our minds away zorgen dat al die mensen dus from the wegblijven. actual problem, Dus dat mensen dus niet gaan kijken naar het and to echte get probleem. our minds En ervoor te zorgen dat onze on verstand things naar dingen gaat that are kijken not the problem. die totaal niet van belang zijn. We En niet can't het miss probleem. this. Je kan dit dus niet missen. I'm going to read something. Ik zal even wat lezen. It's a serious text. En het is een hele serieuze tekst. And before I read this text, Dus voordat ik deze tekst ga lezen, there's a book that I read many years ago. er is er een boek die ik jaren geleden heb gelezen. It was called The Art of War, En het heette dus De Kunst van Oorlog. many years ago, Dus vele jaren geleden. by an author called Sun Tzu, many years ago. En het was door een auteur die heet Sun Tzu. This is what he said. En dit is wat hij zei. If you know yourself, Als je jezelf kent, but you don't know the enemy, maar je kent de vijand niet. for every battle you fight, Dus voor elke strijd die je bevecht, you will lose one. zal je er één verliezen. If you know Als jij je the vijand, enemy als jij je vijand and kent you know yourself, en je kent jezelf, you will conquer dan zal je tot in overwinning komen. 100 battles. Bij 100 oorlogen, strijden. But then guess what he says? Maar raad ineens wat hij zegt. If you don't know yourself Als je jezelf niet kent
and you don't know the enemy, en je kent de vijand niet, you will lose in every single battle. dan zal je dus bij elke strijd verliezen. Revelation 12 verse 12. Dit is Openbaring 12:12. Woe unto the inhabitants of the earth. So woe on the earth. Dus o wee de aarde, Calamities coming. dus calamiteiten komen. Turmoil's coming. Er zullen allemaal tornado's zijn. Why? Problemen. Waarom? The devil, De duivel, your adversary, jullie vijand, your enemy, jullie vijand, has come down die is naar beneden with gekomen. great anger En hij is met grote woede and gekomen. war. En met oorlog. The devil, De duivel, he is terminally ill. hij is gewoon ongeneeslijk ziek. We have to understand this. En we moeten dit dus Our begrijpen. enemy Dus onze vijand, understands. hij begrijpt, He knows hij weet. he's lost. Hij weet dat hij altijd verloren is. He knows Hij weet het. that he cannot win. Hij weet dat hij niet kan winnen. Imagine this. En stel je eens voor. Imagine if I'm fighting you Stel je voor dat ik jou bevecht. and you beat me so bad En je slaat me zo erg in elkaar. and the victory's been won already. En de overwinning is al geweest. And now I'm going to die. En nu ga ik sterven. But you run away celebrating Maar je rent al weg en je gaat vieren. and you leave your kids in the ring. En je laat je kinderen daar in die ring achter. What do you think I'm going to do? Wat denken jullie dan dat ik ga doen? I already know I'm going to die anyway. Ik weet dat ik toch zal sterven. I'm not going to survive. Ik ga het niet overwinnen. I'm going to comfort them Ik ga het niet overleven en ik with kom voor so ze. much anger. En ik kom voor ze met zoveel woede. That's the devil. Dat is de duivel. But the danger is this. Maar het gevaar is dit. If you don't even know yourself, Als jij jezelf niet kent, what am I talking about? waar heb je het over? David said, Dus David zei, God is looking for truth. dus God zoekt naar de waarheid. Guess where? Raad eens waar. What did the text say? Wat zegt de tekst? God ons? looks for truth Dus God zoekt de waarheid. on the Waar? inward part. Dus in het innerlijk. So God is not trying to look, think about it. Man denk looks goed at op. the outside, Kijk, mensen kijken naar de uiterlijk. but God looks at the. Maar God kijkt naar het innerlijk. This is why. En dit is waarom. Because that's where the issues of life stem from. Want daar zijn gewoon al hetgene het belangrijkste van het leven zit daar. Someone here Dus iemand hier has a mummy wound. A mummy wound. heeft een moederswond. Someone in this room Dus iemand hier in deze has a zaal father wound. heeft een wond tegenover de vader. I had both. Ik had beide. I had both. Ik had beide. So now my parenting Dus nu, in mijn ouderschap, was going left. It Die wasn't right die ging ook de verkeerde kant op. Die ging niet de juiste kant because op. I can only give what I have. Want ik kon alleen maar geven wat ik zelf heb. So I needed to face Dus ik moest dit dus confronteren. wounds. Dus ik moest mijn littekens, mijn wonden, moest ik moest inzien. And church, En kerk, it wasn't easy. het was niet makkelijk. I've spoken to Jermaine Wong. Ik heb met Jermaine Wong gesproken. He lost his son. Hij heeft zijn zoon verloren. He was murdered. Hij is vermoord. Do you know what? En weet je Jermaine wat? gave me the right to say this. He Weet je told wat? me. Jermaine heeft mij dus gezegd om dit te zeggen. He was crying. Hij was aan het huilen. Do you know what he said? Weet je wat hij zei? He said this. Hij zei dit. Because of the issues, I'm Jermaine. Jermaine said this. Dus kijk, ik ben nu Jermaine. Dit zei Jermaine. Because of the issues I had Dus door de problemen die ik had with his mom, met zijn moeder, he had to go and live with his grandma. moest hij dus bij zijn oma gaan wonen. He didn't need his grandma. Hij had zijn oma niet nodig. He needed his dad. Hij had zijn vader nodig. And he needed Amen. his mom. En hij had zijn moeder nodig. Because his grandma Omdat zijn oma couldn't hold him. kon hem dus niet She was tegenhouden. trying. Ze probeerden het. The streets took him away. Maar de straat heeft hem meegenomen. 3 years living on the streets 3 jaar heeft hij op de straat in gewoond. a gang, En daarna in een bende. murdered. En daarna vermoord. The family Dus de familie is everything. is alles. Where we win, Daar waar we winnen, where we lose, waar we verliezen, is in the family. is in het gezin. Success Succes and failure en falen, is in the mislukking, family. is in het gezin. But my final words is simply this, Mijn laatste woord is dit. and it's a testimony. En het is ook een getuigenis. In minutes, Dus in minuten. and don't take this the wrong way. En neem dit vat dit niet verkeerd op. I am not filled with happiness right now, Ik ben op dit moment niet gevuld met blijdschap, but I'm filled with joy. maar met vreugde.
You're not hearing me? Jullie horen mij niet. Now, what that sounds like is, En hoe dat eigenlijk, hoe het klinkt is, must be angry. hij moet waarschijnlijk wel boos zijn. Nope. Nee. Happiness is just an emotion. Dus blijdschap is gewoon maar een emotie. It comes and goes. Het komt en gaat. It doesn't mean much. Het betekent I'm echt telling niet zoveel. Ik zeg het eventjes. Happiness, Dus blijdschap, let me change that. laat me het veranderen. Happiness does mean much. Dus blijdschap betekent does. heel veel. Het What I betekent meant to heel say veel. was this. Wat ik eigenlijk wil zeggen is dit. It's as a result of something. Het is eigenlijk het resultaat van iets. That's Amen. better. That's better. Dat is beter. Happiness Dus blijdschap comes komt. because of something. Dus blijdschap komt door iets. Things make you feel happy. Door bepaalde dingen voel je je blij. But what I need from you today, church, is this. Maar wat ik van je vandaag nodig heb is dit. And I mean this. En ik meen dit. I am alive today, Dus ik ben in leven vandaag. not because of happy situations, Dus niet door de blije situaties, but because of sad ones. maar door de zielige They situaties. don't get it yet. They don't get it. Jullie hebben het nog steeds niet door. My marriage is strong Dus mijn huwelijk is sterk. because of bad times, Dus door slechte tijden. not good times. En niet door goede tijden. Amen. The relationship with my daughter De relatie met mijn dochter is amazingly peaceful is nu zo wonderbaarlijk rustig, vredig, because of shouting. omdat ik heb geschreeuwd. They don't get it yet. Jullie hebben het nog steeds niet door. What am I saying? Wat ik wil zeggen is, Go easy on yourself. wees niet te streng voor jezelf. You're not hearing me. Jullie horen mij niet. Someone is sitting in this room. Er zit hier iemand in deze ruimte. I'm actually getting a bit emotional, via En lady, ik, you know. me too. En ik word een beetje emotioneel, Do via you know Linda. why? En weet je waarom? Someone is sitting in this room Omdat hier iemand in deze zaal zit and you're beating yourself to death. en je slaat jezelf tot dood. You play your actions over and over in your mind. Dus je handelt elke keer weer, I'm telling je I know het this. nep doen, doe je weer elke keer You weer. go home, Je gaat naar huis it's the devil that does it. en het is de duivel die dat doet. Look at you. Kijk naar jou. Look what you did last night. Kijk wat je gisteravond hebt Look at gedaan. how you talk to your kids. Kijk hoe je tegen je Yeah, kinderen yeah. praat. Look at how you talk to your wife. Kijk hoe je tegen je vrouw praat. And you beat yourself up with what En you've daarmee done. sla je jezelf weer door hetgene wat je hebt Listen gedaan. to me. Luister naar mij. It's lies from the devil. Het zijn de leugens van de duivel. We do make mistakes. We maken inderdaad But fouten. if you fall down, Maar als je neervalt, get back up. sta dan weer op. Amen. Believe that God still loves you. Dus geloof dat God nog steeds van je houdt. Listen, Luister. your outlook might not look right now shiny, Dus je uiterlijk zal er misschien nu niet goed uitzien. Het schijnt niet. but it's too late to turn back. Maar het is te laat om terug te gaan. You have to keep going. Je moet dus door blijven gaan. Many times we turn around Dus vaak als we and we omdraaien go and look for the light behind us en we again. gaan dus weer terug op zoek naar het licht So I've achter come ons, through a door terwijl dit erdoor and I've komt. been being a parent. En ik was dus aan het It's not going well. opvoeden. It's not going well. Het gaat dus niet goed. I'm turning back. En dan geef ik het I'm op. going back through the door. Ik ga weer terug door die deur. God says, En God zegt, keep going. blijf doorgaan. There's another door. Er is nog een deur. But this door Maar deze deur, is forward. die gaat vooruit. Church, Kerk, hang in there. blijf doorgaan. Hou vast. Hang in there. Hou vast. Hang in there. Hou vast. God will not fail us. God zal ons niet teleurstellen. Every head is bowed. Dus laten we ons hoofden buigen. Every eye is closed. Alle ogen sluiten. Father God in heaven, Onze Vader in de hemel. we don't have all the answers. We hebben niet alle antwoorden. We do not have all the answers. We hebben niet alle There antwoorden. is no perfect answer. Er is geen perfect antwoord. Jesus is the answer. Jezus is het antwoord. Jesus is the answer. Jezus is het antwoord. Your example is the answer. Uw voorbeeld is het antwoord. How must I live? Hoe moet ik leven? How do I be a better husband? Hoe word ik een betere How can I be a echtgenoot? better wife? Hoe word ik een betere echtgenote? Follow the example of Jesus. Volg de voorbeeld van Jezus. I pray for every home Ik bid voor elk gezin represented here today. die hier vandaag Lord, vertegenwoordigd I pray zijn. from my heart. O Heer, ik bid voor mijn hart. Whatever the battle is, Dus waar de strijd ook in mag the name zijn, of Jesus, in de naam van Jezus, raise up a standard against the devil right now. dus zorg dat iets opstaat tegen de oorlog van de Satan. Send your angels down right now. Stuur nu uw engelen, Heer. Give us your Holy Spirit, Lord, right now. Geef ons op dit moment uw Heilige Geest. I pray every family
Ik bid voor elke in familie. the name of Jesus, In de naam van Jezus. will claim your promises. En we nemen uw beloftes. And we pray these things, Lord, En we bidden deze dingen, Heer. as this campaign continues. Als deze campagne doorgaat. Bring more spirit. Breng nog meer Give it zielen, more Heer. power. Geef het meer kracht. Save more souls. Red nog meer zielen. And I pray, Lord, that you can take away the guilt and the shame En ik wil u vragen, Heer, om de schuld en de that schaamte many weg te homes halen. carry. Die heel veel huizen dragen. Give us that peace that passeth all understanding. Geef ons de vrede die wij kunnen begrijpen. We pray these things, Lord, We bidden deze dingen, in Heer. no other name but the name of Jesus. Alleen in de naam van And the Jezus. church said, Amen. En de kerk zegt Amen. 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 Where are you going? Dank, Church. broeder. This is the last Sabbath we are going to see him, but not the last time. Essa aqui está el laatste Sabbat que nós bij Br.Andrew. Dus if you have now a question, Dus se você tem uma pergunta, one question. pergunta, Tiwene kutin, si bating pergunta, você mag die tu puntrili. als je dus één vraag hebt, kan je die nu stellen. Tiwene ku yung pergunta? Ja, baby. Ja, er geen is. Kom je porto. Ik ga huilen. Casa para mim. Mi casa, mi esposa, how? The answer, Het antwoord, and I mean this from the heart. en ik meen dit vanuit het hart. When Paul said, Toen Paulus zei, the text we know, dus de tekst die wij we know kennen. the text, the We things I weten want to do, de dingen die ik wil doen, I can't die do. doe ik niet. In the Greek, Dus in het Grieks, his opening statement dus is het openingsbegin, het was, begin waar het mee opent. I don't know myself. Hij begint dus met, ik ken mezelf niet. I promise you, bro. En ik beloof jou, broeder, I don't do just words. ik doe dus niet alleen met woorden. I learn best when I see it. Ik leer het beste wanneer ik iets zie. So I will vouch for it Dus ik zal hier ook voor eens instaan. because I've seen it in my own life. Want ik heb het ook gezien in mijn eigen leven. As I faced my own pain, Dus terwijl ik dus door mijn eigen pijn ging, I became more free. toen werd ik dus meer bevrijd. As I forgave myself En terwijl ik dus mezelf aan het for the vergeven things was, was done to me, voor de dingen die mij zijn I aangedaan, became more long suffering. toen werd ik dus meer, toen kon ik meer begrip krijgen. Amen, amen. Then I realized, En toen besefte ik me, work out your own salvation dus werk aan je eigen redding, with fear and trembling. dus met vrees. Every man Dus elke man, has to face their pain. dus moet hun pijn inzien. I used to shout at my daughter, Ik schreeuwde naar mijn dochter. scream. Ik schreeuwde naar haar. I used to go to bed. I used to go to bed at the night En dan ga ik in de avond naar bed and I would cry. en dan ging ik huilen. I mean it. En ik meen het. Do you know why I cried? Weet je waarom ik huil? I didn't want to do it. I promise you. Ik beloof het, ik wilde dat No, niet church, doen. you're not hearing me. Jullie horen mij niet. I was triggered. Ik werd dus gewoon getriggerd. So my child's behavior Dus het gedrag van mijn kind, would trigger dat triggerde mij. something that was already in Maar het me. triggerde al iets wat in mij zat. God wants that. En God wil dat. He wants to heal me Hij here. wil mij hier genezen. Now I got it fixed. En nu dat het genezen Now when is. she's misbehaving, En nu als zij dus zich misdraagt. Amira, Amen. Amira, come here, baby girl. kom hier mijn schatje. You see? Zie je dat? I have to face my own pain. Dus ik moet ook mijn eigen If pijn the- oplossen. If every member Als elke lid focused on the mirror, gaat focussen op Amira, op de I would spiegel, never gossip about you. dan zal ik dus nooit roddelen over The jou. reason why people gossip Weet je waarom mensen roddelen? is because Is de reden waarom? we're watching other people Omdat we dus naar andere mensen and we're not kijken. looking at ourselves. En we kijken dus niet naar So onszelf. answer, Dus antwoord. work out your salvation Dus werk aan je eigen redding. with fear and trembling. Dus met vrees voor God. How do you do that? Hoe doe je dat? You have to feel it Je moet het voelen before you can face it. voordat je het kan So you have to confronteren. know Dus je moet het weten. Your weak points. Je moet je zwakke plekken What does kennen. wife do Wat doet de vrouw? that enrages you Waardoor maybe? ik eigenlijk boos Or word. what turns you off? Dus wat zorgt ervoor dat What ik het niet makes you leuk shut vind? down? Wat zorgt ervoor dat je dichtklapt? Trust me. Vertrouw me. Face that. Dus ga daar doorheen. Face Ga that. daar doorheen. It's not her. Het is niet haar. She just triggers Zij triggert gewoon what's already there. iets wat daar al zit. Now when my wife tries to trigger me, Nu als mijn vrouw me wil triggeren, it does hurt. dan doet het pijn.
But I don't get mad at her Maar ik anymore. word niet meer boos op haar. I actually get mad Maar ik word boos at the pain op de pijn that was passed on to me. die eigenlijk aan mij is doorgegeven. It's not my child. Het is niet mijn kind. It's not her. Het is niet haar. Biblical proof. Een Bijbels We bewijs. wrestle Dus wij strijden not tegen against flesh tegen or vlees blood. en bloed. That's it. Dat is het. I'm gonna thank you. Ik wil je bedanken. We are not done, you know We that. zijn niet klaar, je weet het. Dus be attended because he will come back. Wees aandachtig, want hij zal weer terugkomen. I will thank you. Bedankt. The work that he does speaks through my heart. De woorden die hij spreekt, The work, het het woord die trabaho. hij spreekt. the werk die hij werkt. Oh, work. Ja, ja. Oké, het werk die hij doet spreekt mij aan. Kids from the street, he helps. Dus hij helpt jongeren van de straat. And that means a lot to me. En dat betekent heel veel voor mij. And that's why he's standing here, En daarom staat hij hier. because I saw that. Want dat heb ik gezien. And not everybody have the heart to do that. En niet iedereen heeft het hart om dat te doen. If you are a very difficult child to raise, Als je een moeilijke kind bent om op te voeden, you will be putting in en dan through the, plaatsen ze jou dus in een hoek. En die wil label you. they will label you. And nothing you can do can change that in the And there- eyes of the people. En er is dan niks wat jij als persoon kan doen om dat te veranderen in de ogen van die mensen. But in one of your videos, Maar in een van jouw video's, you say it will not be late. dan zei je, oh, het is dus niet te laat. It's never late. Het is nooit te laat. For God, it's never Voor God late. is het nooit te laat. Change can come. And I Verandering want to kan thank komen. you En ik wil je bedanken for accepting me, my invitation, om me uit te nodigen in te gaan. to have patience with Om me. geduldig te zijn met mij. And I will see you again, my brother. En ik zal je weer zien, Jenny, broeder. I mean this. Jenny, ik I have meen to say dit. one more thing. En ik moet nog één ding zeggen. Ik moet nog één ding zeggen. Just one more thing. Nog één ding. Only because Jenny brought up what she just said there. Dus alleen door hetgene wat Jenny net heeft gezegd. We study the science. Dus wij zien dus de tekenen. I train Dus ik train. therapists, counselors, Dus therapy. ik geef gewoon therapie. Ik geef therapie. They call me Ze roepen mij to in train them. om hen te trainen. Please take this home. En neem dit dus If mee you naar forget huis. anything I've said, Als je iets bent vergeten wat ik heb gezegd, take this home. neem dit mee naar huis. If you've even had 100 years Als je zelfs 100 jaar had of trauma van trauma and pain en pijn and generational cycles, en alleen maar cirkels die alleen maar door blijven gaan, you can do the right thing dus dan kan je het goede doen. for just a week. Dus alleen maar door de zwakte. God is Door je amazing, zwakte. you know. God is almachtig. You can start doing the right thing for just a month. Dus je kan dus het goede gaan doen alleen voor een The maand. brain Maar de hersens, is plastic. maar die is dus plastisch. That's why they Van call plastic. it it's gonna be a hard word. Yes, oké. Neuroplasticity, Oké, neuroplasticity. which means En dat betekent dus, changeable brain. dus verandering. Scientists say Dus de wetenschappers after zeggen, years of being a bad person, dus nadat iemand jaren slecht is geweest, the brain kan de hersens can change. kan veranderen. So God is true again. Dus God is weer, heeft het weer bij het goede eind. The text, where's the text? Wat? Lees A de tekst. new mind Een nieuw verstand I will give zal you. ik jou geven. Ask for it, please. Vraag ernaar. Tonight, Amen. ask Vanavond. for it Vraag ernaar. and work with God. Amen. En werk met God. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Me quero invitar, dankjewel. Me quero invitar e praise team ku nampora binsera Ik wil onze praise-team noemen, zodat ze naar voren kunnen komen. ku nos cantica di Zodat we tema. af kunnen sluiten met Tanten ons ku woord e van gebed. diacono e diaconessa. Wordt gebracht door Ta de leidt diaken. e rumanang koratuma na kusina nos ting un suculento sopi pabo. Ku ta hopi dushi bisa ma profe kaba. De diakenen zullen jullie naar buiten leiden en voordat je weggaat zal er een soep, een warme maaltijd zijn beneden. Você por passa tuma boso maaltijd e tema yang a noite a trobe via di Zoom. En tot morgenavond weer via de Zoom. Dank je Romano, Dank patei jullie wel, presente. broeders en zusters, voor jullie aanwezigheid.
Iglesia Refugio quer participar na Turende. O dia inteiro, luna de março venidero aqui. Nós vai ter grandioso seminário intitulado Noviazgo-Matrimonio-Divorsio e Rekonsiliashon. Começando com a promessa de março, semana de oração. E também a promessa sábado vai ter vigília. E mês horas atrás, nós deal com vários temas na ronda de Noviazgo-Matrimonio-Divorsio e Rekonsiliashon, centrado em o plano de salvação. Pois seminário para tu rende, hasta pessoal que não está casado, ou pessoal que não tem pensado é tolpa para casa, também é tema não toca tur essa aqui não. Pois assim a preparação para o porteio inteiro e luna de março aqui com o refúgio. E se você sabe mais de seminário aqui, por uma informação através do número de telefone 062 695 418 ou por app também. Pois reservar a luna aqui completo para botar com a Iglesia Refugio. Bini uno, bini tu.